Nou, ze kunnen ervan zeggen wat ze willen. Het heeft in ieder geval wel een eigen geluid. Zeggen ze ook wel dit, Ampeg starten, 30 seconden na nu. Welkom vrienden, dit is de ABTT 45-jarig bestaan, jawel, voor 192 TV. En dat doen wij hier in Hotel Laverzoek tijdens de jaarlijkse ledendag die dit jaar bijzonder druk bezocht is. Maar dat komt natuurlijk door Candlelight, want ook dat bestaat 45 jaar. Monday to Friday, Monday to Friday, Veronica. Show. Hallo Ad. Ja. Ben je naar de kapper geweest? Ja. Je hebt een permanentje, zie ik. Nee, ik heb vanochtend in de regen gelopen. Oh, met hartstikke mond. Leuk. Ad, leuk dat je er bent. Van harte gefeliciteerd. Ja, dank je. Ik heb... Speciaal ter ere van, omdat jij aanschuift, hebben wij, en dat is groot nieuws. Er is, dat wist jij me ik ook te vertellen. Ik doe dat onder dwang, hè? Dat begrijp je wel. Ja. Niet heel vrijwillig. Een nieuwe van de Beach Boys. Ja, waanzinnig. Beach Boys hebben ooit een album gemaakt, dat heet Holland. Dat hebben ze in Baanbrugge opgenomen. Ja. En toen waren ze regelmatig te gast in de Veronica Studios, hier dus, in Lapershoek, in dit gebouw. En op een zeker moment was Bruce Johnston in de studio. En ja, die zat er dan gewoon een beetje bij, weet ik veel. Die kwamen voor de gezelligheid tot langs. Nee, het was een interview. Dat was een interview. En op een gegeven moment, dat weet ik nog goed, er werd gevraagd, wil je wat een jingeltje maken? Ja. En toen moest hij eerst bellen naar een of andere vriendin in Parijs. Of die beschikbaar was. Die kon niet. En toen zei hij, hebben jullie whisky? Ja, toen werd een fles whisky gehaald. En zei hij van, nou, ik zal maar wat gaan doen. En toen heeft hij een jingletje gemaakt. Radio Veronica. Hier komt hij. Radio Veronica.
Wat gaan we doen eigenlijk? Wat zit ik hier te doen? Waarom ben ik hier? De ABTT 45 jaar. 45 jaar? Ad, nee toch? Ja, 45 jaar zo'n programma. Had ik dat geweten? En ik heb net een lijstje onder mijn neus gekregen. Het is een indicatie. Een indicatie. Wees blij dat er een uitgetikt lijstje een top, is. Een top 10, maar er staan zeker 15 nummers op. Ja. Dit is post uit 1973. Iemand heeft dat bewaard. Uit Schemeren een brief. Na een regenachtige zondagmiddag, een koude zondagnacht, een luie maandagmorgen en tenslotte een vrije maandagmiddag was het op de 246e dag van dit inmiddels algemeen bekende jaar 1973 om 7 uur 's avonds tijd voor de zoveel en 40ste, oh nee, zoveel en 50ste Ad Bouwman top 10. Zoals altijd natuurlijk kop nog kont aan de Adje Bouwman top 10, maar zo was het vroeger ook al. Lex, dankjewel. Graag gedaan, Ad. Dames en heren, na de ABTT begon altijd de Bill Luikinga Show. En Bill die begon altijd een klein beetje zo. Lieve luistervriendjes, ik heb wederom de directie van Veronica gevraagd of ze dat verschrikkelijke programma van Ad Bouwman eruit willen knikkeren. Er zijn wat vergaderingen geweest, het is niet gelukt, maar ik blijf volhouden, want ik vind het een schande voor de radio. Dank u wel. Jammer! Applaus, toch? Hoi, hoi, hoi! Hoort erbij. Ja, tuurlijk. Live. Ad Bouwman top 10. Ja. En ellende. Tuurlijk, jongen. Opstelling. Heb je een hamertje bij eigenlijk? Oh nee, oh ja. Ja. Weet je wat zo vervelend is? Alles doet het. Ja, nou, als het bij Veronica in de cel bij Adje iets niet deed, had hij een rubberen hamertje liggen, gaf hij een tik met die rubberen hamer en dan liep het weer. Een beetje de zogenaamde puinbakopname van de Stones. Ze gingen er speciaal voor naar Amerika. Ah, Jules, Stones fans. Leuk. Ja, toch? Dat was de mooiste periode van de Stones, hè? Ook zal even wat dichter bij elkaar. Ja. De DK-jaren. Waar namen ze ook weer op in Amerika altijd? Sorry? Ze namen toch altijd dit soort dingen in Amerika op? Nee, dit was gewoon in Nederland, hoor. Nee, in Engeland, nee. Opgenomen. In Engeland, ja. Ik dacht de Olympic Sound Studios. Ja. Het begint toch altijd in Amerika om die dirty sound te krijgen? Dat was in de tijd van Out of Our Heads en zo. Ja. Dus, Satisfaction ook. Ja, maar dat was wel later. Dit was 64. Ja. Nee, maar ze konden ook niet tegen die mentaliteit van de technici om 4 uur een kopje thee. Dat heb jij een punt. Ja. Ik heb een punt. Wil je even allemaal dat opschrijven, lijstjes? Pieter Jan, kan jij mij nou uitleggen, waarom werden die mensen nou lid, of hoe je het noemen wil, van de ABTT fanclub? Het is begonnen rond 18 april 1973, dat we de grote demonstratie gingen houden. En toen hadden we besloten dat we dus met een aparte groep, vaste fans, in de demonstratie mee zouden lopen. En eigenlijk op die dag is ook besloten om een fanclub op te richten. En dat is toen gebeurd. Ik luisterde eind jaren 60, begin jaren 70, luisterde ik naar Veronica. En daar was mijn favoriete programma, de Billboard Hot 100, wat door Rob Oud werd gepresenteerd. Echt geweldige muziek die ik daar hoorde. Vooral Motown muziek was voor mij openbaring. En een beetje. En op de Veluwe wonend in Harderwijk, zeker in de winter, is het niet altijd even makkelijk om te luisteren naar de middengolf. Nee, het is me wel eens uitgelegd, dankzij het zand was dat soms nog wel te horen. Ja. En dat gaat dan door de grond, die golven. Heel ja, dat moet een kring zijn. Ja. En dan ook waar zand is. Ja, maar in de zomer was dat beter. Als het goed is, of is het dan andersom? Dat weet ik niet meer. Ja, het is al zo lang geleden. Het hangt er vanaf op welke golflengte we uitzonderen. Ja, maar ik heb dat programma op een gegeven moment ontdekt. Winters komt die laag, toch? Die Heaviside laag. Die boog wordt minder. Ja. En dan krijg maar goed, ik heb dat programma dus een keer ontdekt. En toen had ik zoiets van, jezus, wat is dit voor een idioterie allemaal bij elkaar. En een chaos en warboel. Maar dat was wel een lijstje. En ik had het natuurlijk al heel lang. Want ik hield al die billboardlijsten die ook bij. Die schreef ik op in een boek. Het idioot voor woorden, maar het is zo. En dus ik ontdekte dit lijstje dus ook. En dat was wel eigenlijk toch wel heel wat interessanter dan de top 40. Ik kan me herinneren, Jaap, dat die banden van Bouwman, die waren of te kort of te lang. Meestal te lang. Hoe ging dat dan?
Want er zat achter wel een programma. En dacht jij van, ja nou, we laten de ABTT maar doorlopen, want anders hoef ik voorlopig niet meer in Hilversum te komen. Of we draaien hem gewoon weg, dat hoort bij de ABTT. Hoe ging dat? Heel simpel. Er zat altijd een mooi ruitertje zat in het bandje. En dat was een groen stukje. Bij het laatste woord. En daar stond op de band, op de doos van de band, stond altijd helemaal afspelen. Helemaal uitdraaien, SVP en of AUB. Dat, ja. En dat deden ze ook vaak, maar dat soms werd het te gortig. En dan werd en dan kwam mijn tijd zijn er gewoon dwars doorheen. En dan, vandaar dat Wil altijd begon met van die bouwman moet weg. Want zijn laatste plaat werd nooit gedaan. Of midden in zijn tekst. Hoe ging dat zo? Wat prachtige plaat. Hey, Hans van Velzen, wie kent hem niet? En Ruud Doets, wie kent hem nog niet? Ja, natuurlijk wel. Ruud, nog even één keer de legendarische woorden. Ja, graag. Voor de laatste keer. Dat ben ik kwijt. Dat is hij kwijt. En aan alle vrouwen. Sterkte, dat weet ik nog. Jongens, bedankt allemaal. En aan alle vrouwen. We komen er dan. Oh, wat. Aan de hand. Wordt het toch nog gezellig?